Ja, ik heb een tijdje geleden al een afspraak gemaakt met Josje Wolters om te gaan kijken naar haar carnavalskroontjes. Maar wat is er nou in de tussentijd gebeurd? Josje heeft een behoorlijk ongeluk gehad met de fiets. Josje is aangereden, dus in plaats van dat ik bij haar op de werkplaats ben, ga ik naar haar kamertje in het revalidatiecentrum. Kom je met me mee? Nou Josje, daar zit ze dan. Ja, Wat leuk allemaal, lekker te vreubelen. nou ja, gelukkig heb ik die voor het ongeluk nog allemaal klaar gehad. En dan heb ze even hier naartoe laten komen. Lekker, leuk. Ja, Maar Josje, ik denk dat de mensen thuis nou denken, Josje Wolters, die ken ik ergens van. Waar kennen we jou eigenlijk van? ja, ik denk het meeste van het sminken en de hoedjes en de carnaval. Als we carnaval zeggen, denken we aan Josje. Ja, wij zeggen vastelovend. Oh ja, sorry. Ja. Maar ja, ik ben natuurlijk gek op festivals en natuurlijk, ik hou van alle modedingen. Ja. Dus ik had op festivals allemaal leuke kroontjes. Ja. En ik zag dat jij die maakte van de Ja, zomer. kijk, dit hier zijn dan zeg maar die festivalkroontjes. Die zijn licht en niet te hoog. Dat kon je op het festival er ook nog een beetje mee springen. Hè? Je moet blijven zitten. En ze zitten heel lekker. Dat is ook heel belangrijk. Want niet iedere diadeem zit lekker. Deze zitten gewoon heel lekker. En dan denk je van, dan gaan we door met carnaval. En dan vind ik ze voor de carnaval soms te minimalistisch. Dus nu ben ik gaan oefenen om dat met grotere bloemen te doen. Dan krijg je zoiets. Dat zijn er wel meer. Dus dan krijg je dit. En als je een pruikje op hebt en je hebt dit erop, dan ben je klaar. Hè? Mooi die kleuren ook. Ja. En we hebben zelfs rood, geel, groen. Ja, zo hoort dat hè. Zo hoort dat, ja. Dus, Maar ze zijn dus niet zwaar. Dus echt... ze zijn heel licht. Het zit gewoon heel lekker. Ik zou ze gewoon wel eventjes toch maar twee pinnetjes met twee schuifspeeltjes vastzetten. Maar het zit gewoon lekker. En als je een pruikje op hebt, ik heb nu hier geen pruik bij de hand, maar een pruikje op hebt en dan in de kleur, dan is het prima. Ik heb Dus hier, de 11e van de 11e gaan wij met van deze diadeempjes oplopen. dat denk ik wel. Ja, dan komen er straks nog meer, want als ik dadelijk hier klaar ben, dan kan eigenlijk weer opnieuw gaan vreubelen. Dan worden het misschien nog wat grotere, net grotere bloemen, weet ik wat. Ik denk dat die diadeempjes dadelijk de tooien gaan vervangen. Oh, met die veertjes Die die veertjes, ja. Het is toch steeds moeilijker met de veren. Die moeten geveerd worden, die gaan naar China en die komen terug. En sommige veren mogen niet meer. En dat is allemaal een gedoe. En dus dan hebben we deze oplossingen. Maar Josje, hoe kom je aan al deze ideeën? Ik kom er niet op namelijk. Briljant. Weet je, je ziet gewoon iets. Je ziet iets en ja, moet ik altijd lachen. Mijn zoon gaf mij hier het boekje, hè? Steal Like an Artist. Je wordt geïnspireerd door wat iemand anders gedaan heeft. En dan denk je, dat kan anders of dat kan beter. Of als ik het dus zo doe, of als ik het dus zo doe. En dan ontstaat er wat. En dan ook, mijn motto is tegenwoordig ook, doen met wat je hebt. Want ik heb een hele grote kamer vol met heel veel spulletjes. En dan zie je weer iets, dan moet dat erbij. Nee, we doen het met wat we hebben. Dus hoort ook goed bij deze tijd. Ja, dus je hebt ook, heb je dan veel hergebruikt of ben je echt gaan snuffelen in je archieven van ik heb nog wat liggen? Nou, allebei denk ik. En iets wat je niet meer gebruikt, gewoon loshalen en dan kun je het weer op een andere manier gebruiken. Dus dat is... En dan een fijn sminkje erbij, ja. Oh, Want nu heb ik de tijd om dat uit te proberen. Ik heb nieuwe schmink, dus presspowder. Normaal werk je gewoon met schmink, maar dit is poeier. Die kun je over de schmink doen en dat glimt mooi en zo. Ik vind het ook heel mooi bijvoorbeeld boven de ogen. Als je gewoon schmink boven de ogen hebt, dat is altijd dik. En dat gaat krakeleren of zo. En dit is heel mooi. En de kleurtjes kunnen, ja, ik moet even kijken met die spalk, maar die kleurtjes kunnen heel mooi, ik weet niet of je dat kunt zien. Dat is even heel mooi ook in elkaar overlopen. En dit zijn nou echt poeders die echt pakken. Ik doe het nu even met de vingers. We zijn nog even aan het uitzoeken met welke penseel dat het beste kan. Maar daar komen we nu ook uit. maar het lijkt wel een beetje als een oogschaduwdoosje. Ja, maar dit is meer als oogschaduw. Er zijn ook oogschaduwdoosjes in omloop. Maar hier zit meer pigment in. Die pakt beter. Dit is echt een fabriek extra gemaakt voor deze poeders.
Maar als ik zelf schmink, dan doe ik meestal een witte ondergrond. Moet dat hier ook bij? Ja, als je dit op een witte ondergrond doet. Ik weet niet, ik heb hier witte poeder, hè. Kijk, dat is wel satijn. Kijk, als ik daar nu een kleurtje overheen doe, dan is die kleur veel heftiger. Oh, zie je ja. dat? Ja. Als ik daar een beetje geel over doe, dat is veel heftiger. Kijk, zie je, als je dus wit eronder hebt, dan is die nog veel heftiger. Ja. En gewoon een witte pancake eronder. En ja, kijk, met carnaval, oftewel vastelovend, want ja, ik transpireer heel erg. Dat gaat er dan niet vanaf? Ik heb gisteren een hele dag laten zitten. Ik heb er ook al gewoon mee gespeeld. En het zat er samen. Het was iets minder, maar ja, het is poeder, hè. Dat poeder, als je normaal, dan poeder je dat je minder gaat transpireren eigenlijk. Hè. Poeder fixeert eigenlijk ook een beetje. Kijk, het zal niet, als je dat er 's morgens om 8 uur op zit, zal het 's avonds om 8 uur niet meer precies hetzelfde erop zitten. Nou, dat is meestal bij mij niet, toch, met schmink. Maar het is, de combi met schmink is gewoon mooi. Ik zou nooit alleen dit gebruiken. Het is gewoon de combi met schmink en zeker boven de ogen. Want ik zag laatst bij Holland Got Talent, toen dacht ik van, oh, die hadden dat zo mooi, ook met zo'n poeders, die ogen dan op het ooglid, 2 kleuren en dan daarboven nog een keer. Dus dat zijn maar die dingen die ik dadelijk met deze gewoon heel goed ga proberen. En dan heb je het bij de ogen mooi en dan volgt de rest vanzelf. Nou, ik hoor het al, het wordt tijd dat jij weer de kwastjes in de handen kan nemen, toch? Zo snel mogelijk. Zo snel mogelijk, ja. Weg hier! Nou Josje, je hebt ons weer heerlijk geïnspireerd. Dus we gaan met de kroontjes op dit jaar. En natuurlijk, we gaan poeder gebruiken in plaats van schmink. Nee, in combinatie. Oh ja, in combinatie. Het is ook heel mooi bijvoorbeeld als je gewoon hier van die zijkanten gewoon die poeders laat komen. Dat is gewoon, en daar kun je weer schmink overheen doen. Dat is allemaal gecombineerd. Hartstikke leuk. En ik ga er dadelijk gewoon lessen mee geven, als het weer kan. Als het weer kan. Nou, we verheugen ons erop. Eventjes weer goed bij. Even goed revalideren en dan kunnen we weer. Ja. Nou, super bedankt. En ik zou ook zeggen namens de kijkers thuis, heel veel beterschap. Ja, dankjewel. Josje, dankjewel hè. Hoi hoi.